In deze editie van Kwaku Recap praten wij met twee grote Surinaamse artiesten die tijdens het eerste weekend ook hun bijdrage hebben geleverd. Het Kwaku Festival biedt nu niet alleen meer voetbal als entertainment, maar het evenement heeft een scala aan activiteiten geprogrammeerd en muziekoptredens is één daarvan. De Stvs helemaal op Kwaku Festival in Nederland. En natuurlijk, eigenlijk men zegt Kwaku Festival. Dan natuurlijk heb je de bekende Surinaamse artiesten die we ook hier meemaken. We hebben de one and only TEVÉ. Mister, hoe gaat het met u? Gaat goed, gaat prima. Stvs helemaal hier op Kwaku, dat is uniek. Nou, Milo best wel. Maar top, super. Dat gaat goed met me. Muzikaal ook, ja. De corona is weer een beetje achter de rug, dus we spelen massaal. De optreden komt massaal binnen. Folklorefestivals en zomerfestivals. En ja, we zijn hier op Kwaku. Ja. Als u even terug mag gaan, de wap 2 jaar lang, asan best slow helemaal, is op Unusranamang, ook to preseri voor een artiest. Hoe heeft u die 2 jaar ervaren zelf? En dat ben mooi, heren. En dat ben mooi, maar toch af en toe, want ik doe ook zingende boodschappen en zo, dus af en toe. Tama bij zegt dan als zingende boodschap, want zo als zingende boodschap creëer je zo in Europa, midden in Suriname. Dus ik creëer een fasie. Zo bedden we maar bij hem, ik hoef het eerlijk. Ano first lezen hoe dit op Kwaku, nou bekend man ja, zo op Kwaku, soort vier Kwaku Festival legi uno yang. Amai jongen waren vieren een bundeling voor koninklijke bevolkingsgroepen kon wang hier zomer carnaval en smaak me uit heel Europa kon ja zo na het is een begrip geworden hè Kwaku Festival smaak me op Duitsland Engeland Alasei in Europa zijn komt bekend dat het smaak adisei alles soort associatie en nou een soort bundeling voor alle rassen alle bevolkingsgroepen kon wang we vinden het mooi zijn ja. Wat betekent het toch dat eigenlijk Kwaku Festival en ja nu is het verschillende bevolkingsgroepen die dus meedoen. Maar hoe je het rijdt of keer, het is Surinamers. Surinamers zijn ermee begonnen. We hebben het over Surinamers ook. Het is als een voetbaltoernooi begonnen. Ja? Voetbaltoernooi, Asangro. En alles maar op zo'n Kwaku. Kwaku bij de afdeling Slafono, als standbeeld dat en Suriname ook toe. En je ziet dat man als een oppelijk van Kwaku toernooi. En dan man trouwens heel boembiji zomer en festijn. Een zomerfestival. Ik speel ook met combinatie 16. Maar als Toffijano, je hebt een combinatie 16 ook toe. Presiri. Ik doe ook zingende boodschappen onder Lobby 4. Dat is mijn eigen kenteken. Is dat je toch? Mijn eigen label. Maar aan mij go man. Als dan even me de napoku en ja. Sukursani allemaal zijn beginnen. Bij Sukursani is het begonnen. Ja toch? Nou, begonnen bij Nax eigenlijk. En dan Sukursani a populariteit. Bij explosie komt. Dus Bakarat Dimka Hollanda mi play Master Blaster, Lobby 4. Ja, dus zo als Amango. En ik zit nog steeds lekker in mijn vel jaren. Aman zei zingen toch, Aman no one make me stop. Zing je maar in you no one stop. Man no one.
Ja, Mr. Tevi, aman zei zingen nou aan stop, maar if you look at a crowd, je ziet a crowd, het maakt niet uit. Alles soort rasbevolking groep de drapen. En de man loba 5 zei chari. En inaf zing Nederlands speciaal, maar je zing je eigen taal van je vier jong. Luko moji wansani, ja zo'n groep meneer tak jongen, go met een bepaalde groep en zo art je nou. If een wetman tek you komt op een festival, ama you omdat je een Surinaamse bent, ama ne you kan zing Marco Bassato, so man kan you Marco Bassato is abitok of de man dat hij, adama you of de man dat hij, ama you fu play asaranam poku, omdat dat horen bij ama dat tapa festival, ja, is zo aan bij meka fout dat hij maar, ja, allemaal je bine waarde is abitok, maar temigo misaptaki. Misera na poco mo go pop en je ziet pompololi top notch teken abra ook te meteen een contract naar top notch ook toe de maatjaren de eerste contract bij de 3 jaar bakare de maat teken 5 jaar baka na pompololi maar ik wang langa ja misap taka programma disi dem dan vakansie sara na melken en no de jaso alles mama teguno taki grantani u braso serfulo buserefi luku u abem chinso tranga in Saranang nisabi tok me vieren juno maar misma ook toe drapen samen steun ook toe maar we hebben gado tak jong wandi amai kon boom milo bono